Dit voorwerp wat ik in mijn hand heb is een document. Het is een paspoort op naam van Mata Hari. Het komt uit de collectie van een Frans archief, Vincent, de plek waar Mata Hari ook is doodgeschoten. Dit paspoort is afgegeven toen Mata Hari 39 jaar was. Dat is dus 2 jaar voor haar overlijden. Ze is toen gemeten en was 1,75 meter. Bruine ogen wordt hier gezegd en een wat ovaal gezicht. Het is een van de paspoorten uit een wat grotere collectie die we laten zien. En ze verwijzen naar de reislustige Mata Hari die, heel onverwachts eigenlijk, in de Eerste Wereldoorlog in staat is om over de grenzen heen te gaan en vanuit neutraal Nederland naar Frankrijk toe te gaan, zelfs in Engeland terecht te komen. En dat is ook graag het spoor wat we willen volgen. We willen precies weten waar is ze geweest, op welk moment. En dat kun je met deze stempelingen heel mooi volgen. Dit is echt een heel persoonlijk document en je komt niet dichter op de huid van iemand door te kijken naar persoonlijke papieren. Dit is wat we heel graag willen, heel dichtbij komen.